dat gaat zeker binnenkort komen. Ze waren al op de Prinsenzitting hier in Münstergeleen. Oud Donner, Melanie en Claire Oud Else. Hier zijn ze terug. Ja, Loma. Of komt er nog muziek op? Oh. Ja. Goedemiddag allemaal. Dit is Melanie en Claire. En we gaan een kerstgeweer maken. We doen dit echt allemaal in zo. En we gaan klappen. Hij zit met